Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort mij optredens van Esther de Jong en band Tjeerd Abma, mijn band Stefan Jansen uit Zuid-Afrika, Mudbirds en we beginnen met de nieuwe single van Blanco. The sun goes down. Took a lover to my place, and then she locked me out. Oh, I'm a star, but I'm homeless. I'm a godforsaken saint. After lovers into strangers, strangers into friends. Oh, I say yeah. Don't tell me how to live. Come out and play. Hey, give what you got to give. Well, I may not be the smartest man, but hell, I never gave a damn. Well, maybe you should give a damn, you sorry man without a plan. I smoked every brand of cigarettes. I forgot the things I should regret. No regrets. Serious? No regrets. Well, go ahead and tell yourself about glory days, fairy tales. You broke a record, you just don't get it. Just shut up. Just shut up. Just shut up. Just shut up. I said, hey, don't tell me how to live. And give what you got to give. I said, hey, don't tell me how to live. Come on and play and give what you got to give. Give what you got to give. Jan de Witte, oftewel Blanco, je live in de studio met het duet. Het is een nieuwe single trouwens en die is officieel dit weekend uitkwam. En we kennen hem natuurlijk weer als een van de oorleden van 3J's. Mooi om ze hier eens te treffen in de studio. Dat hield ik voor de volgende artiest. Tjeerd Abma had een nieuw album uit. Prachtig mooie versjes van deze singer-songwriter uit Frensje. We are living down our lover's lane, but with love comes a risk of pain. I hope your heart won't steer away. I hope your heart won't steer away. I'm not the only one who can see your beauty and grace. One cannot force love to stay in place. I hope your heart won't steer away. I hope your heart won't steer away.
other night I dreamt of losing you, and I woke up in a haze of blue. I hope your heart won't steer away. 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 Ja, mooi. Zeg dat maar. My band. Meestal zit hij hier al in, maar echt de gek dat ik hem zag hier in de studio had. Hield ik een beetje van deze dame. Hij is mij, Esther de Jong. Van de week hebben we wijdweidig al praat. Kist nog waarom? Harkje in een podcast, radio en op alle mogelijke manieren. Maar we konden haar natuurlijk een beetje singer-songwriter. Maar Sieburg is mij een band op een paard. En dat is ik op het album te heren dat gewoon dit weekend al uitkwam is. Even overleven. Esther, mooi dat je best welkom. Ja, dankjewel alweer. Ja. Ja, we beginnen echt live spelen. Maar waar? Stel even de band voor. Nou, we hebben hier rechts Patrick Schaafstal. Ik verwacht een soort applaus nu. Maar Ja, daar plakken we er wel in. ja. Op drums Jochem Knoef. Yeah. Hier in deze toetsen muur Esker van der Werken. En in de andere toetsenmuur Raven van der Werken. Dus dit is nu Esther de Jong. En ik ben Esther de Jong. Goed zo. En te gek dat Jimmer er binnen, want dat maakt mooie muziek. Die wordt dus echt met de band. Ik vind het fascinerend, al die kabels, techniek. Hoe gaat dat met oefenen? Ga je hem 12 uur opbouwen eerst of zo? Nou, ja, we repeteerden ooit een keer in Leeuwarden. En dan moesten we inderdaad steeds opbouwen en zo. Maar nu repeteren we in Dokkum. En daar kan alles lekker blijven staan. Dus als dat niet moet, dan ben je inderdaad 1 uur, 2 uur kwijt aan opbouwen. Beetje back to the roots voor jou. Want toen komst eigenlijk van nooit in uw Dokkum bij. Ja, klopt. Ik mag nu weer wat vaker naar mijn hometown. Hometown, ja. Ja. Dat veel goed, dacht ik, of niet? Ja, dat voelt wel lekker. Ja. En af en toe even bij mijn moeder langs. Nou, kijk. Good life. Toch nog even kwart door de plaat, want had er al van alles over verteld. En nogmaals, dus ik al weer waarom te vinden. Wat voor plaat is het voor die worden? Is het een echte bandplaat? Oh, ja, dat was zeker de bedoeling. Het was, ik zal er niet al te lang op ingaan, maar het was inderdaad de bedoeling om mijn debuutalbum op te nemen met bandleden. En dat die bandleden dan ook het live met mij gingen vertolken. Dat is een soort van gelukt. Daan van Beieren staat nog op de plaat, die zit nu niet meer in de band. En, de samenstelling is een beetje anders. Maar ik wilde wel heel graag dat mijn debuutplaat niet Esther de Jong solo met gitaar zou zijn. Dus de bezetting is wel echt expres, ja. Jarenlang hast het al in het dien. Moest bot wennen om te oerlezen, te oefenen, misschien al iets creëren. Ja. Want dan kist iets wel wollen. Nou, dat klopt. Ja, nee, ik moest eerst bijvoorbeeld ook heel erg wennen aan de hoeveelheid spullen die je ineens hebt en mee moet nemen. En als singer-songwriter dan plug je bijna letterlijk in en ga je spelen. En nu ben je veel meer tijd kwijt aan opbouwen en soundchecken en dat soort dingen bijvoorbeeld. En inderdaad communicatie. Moet nog steeds een beetje aan wennen hoe dat is. Maar ja, dat is even een andere koek. Kom ook goed. Goed, en het moet er even wennen. Die eerste album is uit. Ja, Jeetje. Oh mijn God. Ja, hij is uit. Hoe spannend vindt je dat? Ik ben de hele week al zenuwachtig. Dus ik vind dat wel heel spannend. Ja, maar tot nu toe zijn de reacties heel positief. Nou ja, er komt wat media-aandacht. Hij gaat het hele land terug. Zit ik bij een landelijk label, Excelsior. Ja, de bus is al onder de gong en dat kan alleen maar meer natuurlijk. Ja, nou, ik hoop dat hij nu echt even hard gaat rijden ook. Want hij is inderdaad lang aan het rijden, maar nou mag je echt even gas erop, zeg maar. Ja. Leef het vooral live doen, hier in de studio. Ik vind het echt nogmaals tof dat Jim de machinaal binnen. Esther de Jong, net meer als singer-songwriter, maar als bandjeer. En ik ben er heel blij mee live in Noorderwien. Ik heb vandaag een boze droom, al voelt het langzaam als gewoon. Al tijden is het aan de gang, het duurt mij al het al te lang. Ik ga vooruit, rennend in mijn nachtjapon naar waar ik dacht dat dit begon. De eindeloze nachtmerrie waarin ik steeds geen uitweg zie. Ik ga
ik 1000 keer. Doen mijn benen altijd zeer. Zijn mijn wegen schots en scheef. Ergens ben ik goed op dreef. Ik ga vooruit. En muren komen angst te gaan. Ik kom er altijd weer vandaan. Op mijn laatste tandvlees lopen. Blijven zingen, blijven hopen. Ga ik ga maar door en verlies vaak mijn eigen spoor. Blijf denken dat het goed zal komen, ontwaken uit die boze droom. Ik ga vooruit. Rennend in mijn nachtjapon, maar waar ik dacht dat dit begon. De eindeloze nachtmerrie waarin ik steeds geen uitweg zie. Ik ga droom, al voelt het langzaam als gewoon. Al tijden is het aan de gang, het duurt mij al met al. Als je nou eens voor mijn raam zou staan en even klopt, al heb ik je al gezien. En naar me zwaait en op je lippen bijt, hopend dat ik je naar binnen laat. En maar blijft wachten op een zet van mij. Ondertussen al je jas uitdoet. Grappend ook alvast een knoopje los. Maakt van je mooie witte blouse. Een hand langzaam door je haren haalt. Terwijl je mij strak in mijn ogen kijkt. Plagend afwendt en mijn blik weer vangt. En dan een beetje ongeduldig glijdt. Je schouders ophaalt en je hoofden schudt. En een blik op je horloge werpt. Daarna nukkig naar mijn voordeur wijst. En waarschijnlijk doens open zegt. Na een tijd maar weer je jas aandoet. Een stap dichter bij het raam komt staan. Een dramatisch lange pauze neemt. Vervolgens zachtjes doens open roept. Terwijl ik roerloos op mijn bank vertoef. En schaapachtig zit te kijken. Naar dit tafereel vol ongemak. En zelf niet weet wat ik nu doen moet. Ik had dit nu eenmaal niet verwacht. Dus mij er ook niet echt op voorbereid. Verkeerde in een gechoqueerde stand. Omdat ik hier steeds van gedroomd had. Want in mijn hoofd was ik al opgestaan en had je snel binnengelaten. De witte blouse van je lijf gescheurd en verkeerd in alle staten. Alle plekken op je lijf gezoend, mijn handen 10 keer door je haar gehaald en iets te vaak aan je arm gevoeld en jou alles met me laten doen. De nacht samen veel te lang gemaakt en ook de ochtend nog zien worden. Rozig nog een keer je arm gekust, door de liefde dik en hard geraakt. Oh, was ik nou maar opgestaan. Oh, had ik dat nou maar gedaan. Dan was het zoals ik beschreef gegaan. Maar je hebt nooit voor mijn raam gestaan. Ik hou mijn ogen
stil te staan. Want ik heb genoeg aan mijn hoofd. Ik heb aan mijzelf al genoeg. Mijn handen zo vol van mezelf. En niets past daar nog echt meer bij. Ik hou mijn ogen dicht. Er is toch niets nieuws om over te verwonderen. Ik hou mijn ogen dicht. Ik weet het gaat fout. Het is al tijden aan het donderen. Ik hou mijn ogen dicht. Ik wens ze succes, maar ik staak mijn bemoeienis en hou mijn ogen dicht. Ik hoef toch niks toe. Hou me stil en doe me niks. Want ik heb te veel aan mijn hoofd. Elk tikje is mij te veel. Al wat ik wil. Neem het weg en krijg het stil. Dus ik hou mijn ogen dicht. Ik blijf graag blind voor alles wat mij leren kan. En hou mijn ogen dicht voor wat mij niet zit. Verbiedt er langzaam in mijn hersenpan. Esther de Jong en haar nieuwe album is dus officieel uit. Even overleven. Ik maak ze een fantastische plaat worden is. Dat liet ze nog wel even live jaren, maar ik maak ze de plaat zelf ook fantastisch geproduceerd is. En ik kan me wel voorstellen dat er in ieder geval landelijk al interesse voor haar is. En zeker ook vanuit het Excelsior label. Je weet het is weer de tijd van de festivals, de leuke feesten. En we komen bij een heel leuk feestje uit. Reduzen, als je het omdraait, ik zit voort maar even, dan kom je op Muzuder. Het Ieperloft Festival, nog een dikke 20 dagen, dan is het weer zover. En we vinden het wel leuk om daar even om te tekenen. Ja, bij Lotte en Leo. Je zitten beide neem ik gewoon in de organisatie of net? Yes. Ja, hè? Ja. Even het feestje, is het gewoon een dorpsfeest? Maar het is meer echt wel een festival intussen worden. Hè? Het is echt een festival worden, ja. Ja, het is ooit ontstaan als een rockfestival. En we binnen 2 jaar ben we naar Boeten te gaan. En ja, dan moet je een Ieperloft Festival maken. En wat is dan mooier dan een milf
Ja, Die veel naam zeg, ja. valt wel op, hè? Die naam valt wel op. Waarom trouwens wel kiezen van net gewoon een dorpsfeest, maar echt een festival? Gewoon, je woont wat meer dus. Ja, wij hebben ook gewoon een dwarpsfeest nog steeds, hè? Ja. Alleen wij woonden dit Gruttemaatje. Vorig jaar begon, eerste editie. En nou, de tweede die een groot succes vorig jaar. Dus bij deze, Ja, rond heel het dorp uit, juster. Vriendenweek, vrienden hier bedoel ik. Sorry. Net alleen nog het dorp, ja, maar ik de omkrieten in ieder geval. Dus daar lopen we ook steeds meer mensen wel in ieder geval. En zeker mooi het programma wat we nou hebben. Daar hopen we wel wat meer mensen te lopen. Ja. Ja, het is heel Fries programma eigenlijk. Hè? Van alles wat eigenlijk. Nou, de hoofdzaak is inderdaad wel Fries wat we hebben. We willen inderdaad wel in ieder geval de eigen, dat we de regio wat pakken kunnen, maar ik met name de muzikanten erin stimuleren. Ja. En dat zeker Fries heeft een belangrijk thema op ons festival. Nou ja, dat past ook mooi bij de duizend, toch? Ja, dat is wel een hele Fries dorp. Roar the Horizon, toch? Zei iets. Oh ja. Dat is vlok in de dorpszoek. Lotte, even een PNAM. Waar komt het er al in? Ja, goeie naam weer. Vorig jaar wel goeie naam, maar dit direct. Vol gas. Ja, leuke band. Grote naam, ja. Boerenrock. Boerenrock, beetje country. Ja, daar horen we van. Rouser. Goeie coverband, dat sluit er mooi aan. Ja. We hebben een bijzondere band, Papa Formigas. Dus een beetje folk, een beetje reggae, is er van alles wat. Ja, er zit ook wel wat Balkan Beats bij. Dat is echt een feestband. Ja. Dus dat Grutteband, blazers. Komt uit Astenwaai. Ja. Dus die is net Friestalig. Nee, die moet maar eens even komen. Van dat soort feestjes ben je wel ja, altijd ze de winnen dus Ik ben laatst heel hier leuk. heel oud. Ze winnen in scooters, raak station en wil wel heel Ja, enthousiast. dat we zijn enthousiast. Dat we zeggen, nou, die Ik moeten we zou dan je, boeken. die nemen we mee. Ja. Het was een werkbezoek dus. Nou, het was een werkbezoek. Het is wel worden, ja. En ik een van mijn favoriete bandjes hier in Friesland momenteel. Papa J en de Holy Rollers. Hè? Ja. Ja, dat klopt. Beetje sleazy rock and roll. Ja, Ja. die had er wel bij, hè? Ja. Neem nog even aan. Waar Nou, staan we nog meer? een hele belangrijke, Leo. Die zoek zelf kon ik ook bij wie. Nou ja, bij mooi er zelf gelukkig ik spelen. Tiris van Grunterp. Ja. Nog net heel lang al in de nieuwe CD presenteren. Klopt. Wie mooi feestje, Erik. Ja, vrienden Wieken. Wie een superfeestje. Ja. Wie mag dat mooi, ja. Dus ik op het Muzuder Festival in ieder geval. Er weer nog wat DJ's zeggen, dus er wordt nog wat plaatjes eruit. Ja, er zijn wat lokale helden. En ja, die jij er zeker een podium te krijgen. En zeker DJ Jelle, en die had de vliegen hier ook alleen maar eruit. Die is nou 12 of 13 niet. Ja, typ mooi. Ja. Maar dat is geweldig om die jongen te zien. We hebben Joet even een film gepost. Maar als dat ik juist, hij gaat helemaal uit zijn dak bij. Ja. Alleen nog al. Ja. Kijk, mooi man. Fantastisch. En het is net al in de muziek en DJ's, maar we hebben wel een soort activiteiten net voor de band. Dus het is voor alle leeftijden. En Silent Disco hebben we erbij. Die vorig jaar een groot succes. Ja. Dus er is van iedereen wel wat. Ja, en nogmaals, je hoeft net uit het dorp te komen om Nee, in ieder geval met deze zeker festival daar gezellig mee te doen. Eten, drinken, gezelligheid, leuke bands. Ja. Dat is het verhaal wel een beetje. Nou, we bestellen mooi waar gewoon bij deze. Ja, Dat is ja. een regel. Ja, dat is een regel. Ja, heel clear. zeker weten. Ja, Daar hebben we gaan we dit. voor. Ja. Ja. Waar is precies in Reduzum? Het is een enorm groot dorp Ja. natuurlijk. Dat klopt. Het is in Reduzum, Zuid-Eerst. Is dat eigenlijk. Op een boren heet het. Goed zo. Op een boren. Ja, De dat- boer, een jontje. Het trein van Sjoerd de Boer. Nou, dat kennen de meeste mensen wel. En wat ik goed een jont. Dus is al hier P. Milf steen of een Milf Festival. Dus daar kist het altijd een vinden. Wat kost het trouwens? Mag ik altijd even vragen? Nou, we hebben nou in de voorverkoop hebben we wat reductie. En de kost dat goed is 16,50. Ja. En onder de kassa doen we 18,50. Nou ja, dat is geen heel tof. En dat is alleen nog van volwassenen. Want de ben Ik tot zou 12 zeggen, jaar ben ja. gratis. Ja. En we hebben van 12 tot 18, ja, daar hebben we gewoon een reducerend tarief. Dus dat doen we €11, meen ik, dat we nou opzitten. In juli, hoe laat begint het? 16 uur, section. En de kaart middel te keep. Dus je maakt erbij wezen. 16 uur 16. Geweldig. Ja. En hoe laat eindigt het? Hij heeft al zo'n mooie tijd voor. Nou, 12 of net? nou, ja, dat 0-12. Ja. Dat Dat is klopt heel net. streng met vergunningsgebeurd. Ja, daarom. Ontzettend sympathiek festival. Een beetje een crossover met dwarfsfeest. Een beetje van beiden. En dat vind ik wel heel erg leuk om. Reduzum, jarenlang oud, net volle te dwaan. En nog, het leeft in ieder geval. Het borrelt. Hartstikke mooi, Nou, toch? Het leeft belangrijkste zeker. toch? Ja, ja. Muziekfestival. In juli. Net stenen, maar de hinnen toch? Zeker Uiteraard, weten. ja. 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 Lot en Leo. Leuk te zien. Dank Oké, Dankjewel. thanks. Net stenen, maar de hinnen. Reduzum dus in juli. En ja, het staat een beetje symbool voor al die mooie feesten hier in Friesland. Het komt gelukkig weer rond. Het is mooi waar. En natuurlijk het platteland. Het libbert als nooit tevoren. Van het platteland komt nou eigenlijk dit duo. De Mudbirds. Van, ja, eigenlijk blues. Maar dan van het beeld.
My baby came to see me. She was dressed in black. Said, Daddy, do you know I want you back. Oh no. Oh no. Oh no. You know I want you back again. I can't stand to see you go. Well, I got up from my chair, stood down on the ground. I said, you're looking good. You know, she said, I'm feeling old. Oh no. Oh no. Oh no. I'll give you silver, give you gold, give you anything your little hand will hold. Well, she came back on the Friday. She was dressed in brown. Said, Daddy dear, well, do I swim or do I drown? Oh no. Oh no. Oh no. You know I had to say yes. I couldn't see that poor girl drown. Ja, blues. Maar dan wel op een hele verfijnde en noffelijke manier. En dat van twee heren eigenlijk van oord beeld. Ellen Loos, René Tweehuizen. Ik ga even tussen je misten zitten eigenlijk, jongens. Of heel op een knibbel. Hoe is het? Ja, hartstikke goed. Ja, prima. Je speelt hier, jongens. Je mag al even niet een nummer dienen. Ben je met nieuwe nummers bezig? Of hij voor een repertoire wat je hem vaker speelt? Ja, wij zijn eigenlijk helemaal in de studio, zeg maar, met nummers aan het opnemen. Dus dat is de focus nu. En dus aan een paar nummers hier, nou, dat hebben we net gespeeld eigenlijk. Dus ja. Lekker. Wat is de bedoeling? Album, EP of zo wat heen? Nou, moeten we nog even zien. Misschien... Er wordt nog over vergaderd. Ja, misschien een cd, maar misschien zetten we het digitaal op Spotify of zo. Moeten we nog even zien hoe we dat gaan doen. Maar er zijn 2 nummers hebben we af. Ik neem het in mijn hok op, in mijn atelier. En daar heb ik allemaal opnamespullen. En ja, vind ik leuk om te doen. En... Hoe gaat dat bij hem? Dat zijn opnemers. Dit zijn noemen al helemaal vast. Dat je hem één keer de studio ingaan? Of ben je hem daar dan wat bij het bijschaven? Nee, hij staat wel helemaal vast. Er zijn wel dingetjes die erbij kunnen. Of die je misschien naar de achtergrond brengt. Bijvoorbeeld een tamboerijn die je toevoegt of zo. Dat kan. Ja. Het klinkt weer als vertrouwd, zeg maar. Zeg je met Kim. Er waren hier een protten nog voor je verroren. Ik bedoel, er is COVID West. Je hem speel ik een protten. Ben je hem oors speling in? Oors in die muziekstering hier? Ja, we hebben hier eerder films gespeeld. En wij waren eigenlijk akoestisch, hè? Ja. En wij zijn wat heftiger nu. Dus hoe ouder... Iets elektronischer. Ja, hoe ouder we worden, hoe heftiger we worden eigenlijk. Ja. Dus, meestal is het andersom. Ja, dat klopt. Maar wij willen versnellen naar de dood, weet je wel. Dat is eigenlijk wat wij willen. Dat is zo'n tube tandpasta die je uitknijpt. En dan, ja, het laatste stukje nog aan. Ja, dus blijkbaar, ja, ik weet niet wat dat is. Dat heeft... Klinkt wel heel dramatisch. Ja. Nee, maar wij zijn echt met andere geluiden bezig. Dus, en dat is eigenlijk hartstikke leuk, eigenlijk. Beetje experimenteren dus?
Nogal. Ja, ik speel de mondharmonica, maar ik sleep een heleboel spullen mee. En jeetje, al die gereedschap. Hè? Doet het ook altijd of zit er ook een protestoring nog in? Nou, die microfoon is net kapot blijkbaar. Blijkbaar hebben jullie een goede microfoon en ik een slechte. Dus, maar lekker ontspelen dus nog steeds. Want hoe lang speel je hem nou met je beiden? ja, goh, jeetje. Ja, Vanaf 2007. jeetje. Ja. Wat wie aan een doorleding om bij elkaar te komen? Hoe dat is ontstaan? We zijn overburen. En, Last van elkaars herrie? nee, maakte allebei, hij maakte zelf. Gewoon alleen speelde je al in teentjes. En ik zat in een bluegrass band. Met Wander van Duin en Wieger Smit. En op een gegeven moment werd dat gewoon een beetje te veel ook. En ik zat hem steeds hem te zeuren van... we moeten wat gaan doen een keer. Weet je wel, het kan bij elkaar komen. En nou ja... The rest is history. The rest is history. Ja, mooi man. Hij iets van een planning? Die noemen ze uitbrengen en streamen? Ja, de planning is, als het perfect is, dan brengen we het uit, ja. En wie van jullie twee beslist dat het goed is? Nou, laten we dat in het midden. Maar iedereen heeft een talent. En René heeft een enorme talent in aandacht voor het geluid. Dat is fantastisch. En dat heeft gewoon, en dat vind ik ook goed. Want ik moet ook heel goed op de details letten. Dus hartstikke gezond. Zo heel kort, goed. Echt super dat je hem er binnen. We halen even een nummer van hun jet. We krijgen nog weer een nummer van hun te jaren. En ik zit mij een heel groot plezier. Mudbirds live in Noorwegen. I have had my fun, won't get well no more. Yeah, my health is failing, and I'm going down slow. Please write my mother, tell her shape I'm in. Tell her pray for me, forgive me for my... Don't send no doctor, won't do me no good. Yeah, it is all my fault. I didn't do the things I
I've had my fun. Don't get well no more. Yeah, my health is failing, and I'm going. Yeah, I'm going down slow. Yeah, I'm going. Yeah, I'm going down slow. Yeah, I'm going. Yeah, I'm going down slow. Going down slow. Going down slow. Going down slow. It gives me ice cream. I like kicking my taste buds till they scream. You need more sugar, honey, dripping when chocolate comes on stream. You lick your lips, your sugar, your kicks, you stimulate, you lead her astray. Yeah, roll up, yeah, come on down. Yeah, whipped cream, Sunday girls all around. You give me ice cream, I like kicking my taste buds till they scream. You need more sugar, honey, dripping when chocolate comes on stream. You lick your lips, your sugar, your kicks. Yeah, roll up, yeah, come on down. Yeah, whipped cream, Sunday girls all around. Alan Laws en René Steenhuizen, met z'n beiden dus Mudbirds, al jarenlang. Wat meisjes is een fantastische blues. Maar van horen, maar ja, dat geldt voor alle muziek in dit programma. Geldt beschikbaar voor de man die je nice besteedt, want hij komt uit Zuid-Afrika, kiest hem dels als een soort singer-songwriter, maar dat doet hij dan wel in zijn eigen Zuid-Afrikaans. Dus ik geef hem een poging doen, net om in het Fries te pruttelen, want dat zal hem nog net helemaal machtig wezen. Maar in elk geval in het Nederlands, maar het maakt wat rustiger praten. Niet te gek, maar het moet niet te druk, zeker. Ik zeg veel bye, dankie. Stefan Jansen, wat voor muzikant ben jij? Ja, ik is singer-songwriter van Zuid-Afrika.
Ek het so 3-4 jaar terug my eie stem gevind in Afrikaans, baie trots om my moedertaal te kan praat, veral hier in Nederland en in die musiek, die kultuur skep of die kultuuromgewing wat julle skep is by Omroep Friesland is beautiful, want ek kan in my moedertaal met julle kom praat en julle omhels al die ander kulture en die tale, so dis pragtig om 'n platform te hê om Afrikaanse musiek te speel so ver weg van Bronkhorstspruit af waar ek vandaan kom. Dis pragtig. Heel leuk. Ooit begonnen in een band of altijd als singer-songwriter geweest? Ja, in die goeie ou dae, ek was so 10 jaar terug was ek in 'n band gewees. Maar jy weet die folk singer musiek leen homself meer toe na meer intieme one man in your face tipe optrede. So dis vir my baie lekker om dit te doen. Ek het 'n band van goeie vriende, maar die laaste 5 jaar of so verkies ek dat ek en my gitaartjie die pad vat. Waarom besloot het Zuid-Afrikaans te gebruiken? Nou, je hebt het al een beetje uitgelegd, van je wilt toch die taal die wil je naar voren brengen, naar buiten en elke keer in Europa dus blijkbaar. Was er een bepaald moment dat je dacht, ik ga met die taal wat doen? Definitief, ja, dat was 'n groot oomblik gewees. Dit was in Switserland, in Bern. En ek het my gitaartjie gevat. Ek het daarso in Bern in die straat gestaan met my gitaartas oop en ek het gespeel vir tips. En ek het Engelse liedjies gespeel en niemand het my getip nie. En ek het gewonder wat gaan aan. Ek verstaan nie, want ek is al 'n professionele musikant. En toe speel ek 'n liedjie, Lisa se klavier, Afrikaanse liedjie. En voor die einde van daai liedjie het ek 'n crowd van 50 mense voor my. En toe besef ek, wow, dit is eintlik my unieke selling point. En dis ek. Ek is eg aan myself. Ek hoef nie 'n fasade op te sit nie. Ek kan sommer net myself wees. En dit is wat resoneer met die mense. So ja, dit is eintlik ironies hier in Europa wat ek vir die eerste keer trots geword het om Afrikaans te sing. So nou is ek terug, natuurlijk. Julle het my die weg gewys, hier is ek nou terug. Fantastisch, man. Wordt Zuid-Afrikaans nog veel gesproken in Zuid-Afrika? Ja, nee, daar's miljoene mense wat Afrikaans praat. En die Afrikaanse musiekkultuur is besig om te groei. Ongelooflik. Dat leeft dus echt? Dit leef. Afrikaanse popmusiek is gesond. Afrikaanse alternatiewe musiek is gesond. Selfs Afrikaanse volksmusiek is nou besig om 'n stem te kry. Dis die beweging wat ek deel van wil wees. Dis hoekom dit lekker is om dit te deel met julle hier by Omroep Friesland, want dit is 'n ontwikkelende groep van musikante in Suid-Afrika. En ek wil ook net sê dis regtig dis vir my positief om te sien hoeveel mense buite Suid-Afrika Afrikaanse musiek luister. Dis fantasties. Ik ben blij dat je er bent. Hij gaat voor uw spelen. Steven Jansen, zie ik hem op internet. Hij is on tour, dus hier in Friesland. Ik hoop dat hij weer weer omkomt. Dit is hem in ieder geval live in Noorderwien. Met die storms daar buiten en die stilte hier. Wat sou jy dink as ek sê ek dink ek en jy behoort hier? Sal jy bly? Al is dit net vir my. En wat moes ek doen toe jy my aanvaar het? In die donker gevaar het ek myself sien skyn. Sal jy bly? Al is dit net vir my. Suikerbos, maak op jou arms 'n plek om te rus vanaand. Suikerbos, dis onmoontlik om jou te vergeet. Suikerbos, maak op jou hande, maak toe jou oë. Miskien is dit tyd om te glo dat die somer weer kom. En dat die duiwel homself net vermom het as koue. En wat kon ek sê toe alles gesê is? Gee jy vir my rus toe dit alles wat oor is wat ek moes kry? Sal jy bly? Al is dit net vir my. Suikerbos, maak op jou arms 'n plek om te rus vanaand. Suikerbos,
Suikerbos, dus onmoontlik om jou te vergeet. Suikerbos, maak op jou hande, maak toe jou oë. Miskien is dit tyd om te glo dat die somer weer kom. Dat die duivel homself net vermom het as koue. Verlaat in woedende waters, en jy van my kom mal. En nes ek denk dis als te laat, begin jy ons verhaal. Als ten spyte van my albeste beplanning, en onder daardie maan het ek geleer om te verstaan. Suikerbos, maak op jou arms 'n plek om te rus vanaand. Suikerbos, dis onmoontlik om jou te vergeet. Suikerbos, maak op jou hande, maak toe jou oë. Miskien is dit tyd om te glo dat die somer weer kom. En dat die duivel homself net vermom het as koue. Suikerbos, ek wil jou hê. Suikerbos, ek wil jou hê. Wat sal Here daarvan sê? My Sari Mare is so ver van my af. Ek hoop om haar weer te sien. Sy het in die wijk van die Mooi Rivier gewoon, nog voor die oorlog het begin. O, bring my terug na die ou Transvaal, daar waar my Sari woon. Daaronder by die milies, by die groen doringboom, daar wo my Sari Mare. Ek was toch so bang dat die kakies my so vang en ver oor die see wegstuur. Toe vlug ek na die kant van die Appingtonse sand, daaronder by die groot rivier, en bring my terug na die ou Transvaal, daar waar my Sari woon. Daaronder by die milies, by die groen doringboom, daar woon my Sari Mare. O, bring my terug na die ou Transvaal, daar waar my Sari woon. Daaronder by die milies, by die groen doringboom, daar woon my Sari Mare. Daaronder by die milies, by die groen doringboom, daar woon my Sari Mare. Uit Zuid-Afrika dus, Stefan Janssens. Zie je het vooral op internet, zoek ze bij de streams. Hij maakt het hele mooie versjes. Nou ja, dat liet hij super krijgt. Ik wil jaren, vond ik zelf. Hij is aan tour door een pro-optreden zit trouwens nog in Nederland. En ik hoop hem absoluut weer te treffen. Dat is ik al jaren de man die in Nijs besteedt, Seer Raapma. Die maakt het heel mooie versjes. Echt een singer-songwriter. Maar je hoort Ekkel weg. Het is een beetje het thema van deze uitsturing. Maar een bandje te vinden. Esther de Jong, eigenlijk hetzelfde verhaal. Seer, mooi is de best.
Ja. Rob, Johannes, Ja. ben dit die verste muzikale maten inmiddels? Ja, we spelen regelmatig samen, ja. Hoe is bij die man te Londen gekomen? Ja, Ja. dat is een lang verhaal. Zijn vrouw heeft een hele prachtige tent in Friendship, Elpestel. Welkom. En ja, reclame. Het kino. En nou ja, daar heb ik een keer spelen. Verzoekjesavond. En hij zei, nou, dat kan ik wel helemaal spelen. En toen zei zijn maat Johannes Blanksma van, ik wil ook wel helemaal spelen. Dus zei wie dat een hele slaat doen. En op basis daarvan ben je werken vregen. En op basis van dat optreden werk je hier. Dus dan kom je weer een optredens. En uiteindelijk komt er zomaar een album te verschijnen. Nou, dat is net samen, hè? Nee, hè? Nee. Ik denk eigenlijk is een album wat gewoon vanzelf gaat. Nee, hè? nee, dat gaat heel lang door. Ja. Vertel, what's the story? Ja, we moeten beginnen. Ooit begon bij het versjes bedenken. En heb ik muzikant bij me gezocht. Net dit trouwens. Die toen uitzocht, die kon al net. Maar goed, dus en toen heb ik begonnen. En bloed, zweet en tranen en kilometers. En elke keer op vreed. Bijna altijd op vreed. Vandaar dat ik het album Mick Fridays noem. Hè. Zo, dan krijg je de eerste. Oh, top. Ja, kijk, zo, dan ben ik altijd... Sluit hem even zien. Ik vind die Veskes fantastisch. Dus dit moet ik een fantastisch album bij zijn. Dat ken je door. Hoe had het omgepakt trouwens? Want dus hij is altijd op vreed spelen, maar die opnames, ben die ook alleen op vreed west of hij dat wat compacter dingen? Nou ja, toen ik mijn eerste paar ideeën hier, toen heb ik mijn min of meer live band weer de studio ingegaan. En toen hebben we die ideeën opgenomen, live. En daar heb ik letterlijk Veskes uit destilleerd. En daar ben ik mijn videoclips mee begonnen. En nou langzaam kwam een album in zicht. En nou helemaal nog 15 keer dan kan er een album komen. Nou. Mooi toch? Ja, best genoeg. Had je bord bemoeid met loot of had je een vregen om dit wat oor te mixen, te produceren en uiteindelijk te masteren? Ja, 4 kwam ik bij Bas Mulder uit Grains terug. En die had de hek al mijn opnames die in. En de muzikant Nick de Natai Helle. En daar bij hem in de buurt zit ik een master iemand. Michiel Cornelissen van Blijsdel Studios. En die had het masterd. Dus Bas neemt het op en die mixt het. En Oren mastert het dan weer. Voor mij ben je een redelijke perfectionist. Iedereen die zei, nou maar stop, hoort het in je het is wel clear of net? Nou, gelukkig heeft Bas wel een beetje de goed genoeg factor. Ja. Nou ja, dat moet altijd inwijzen. Ja. Die zei, nou is het wel clear. Ja, maar ik heb regelmatig heb ik me Mierenneuk dingen gestuurd. Jij trekt een beetje bij, toch? Ja, hij zit me wel... Zo vaak breng je net een album uit. Nee. Maar dit ben ook een versie die al jaren uitkomt binnen. En nou is het nou best al bij me gebracht. Is het een soort verzamelalbum dus in dat opzicht? Ja, het is een best of. Zie je het, verzameld. Ja, verzamelde werken. Ja. Ik kan me voorstellen dat het wel heel grutsko best. Ja, ik ben er heel blij mee. Ja. En het is al op nij weer, of alle keer, er ben 10 van de 15 ben op nij mixed. En het is weer op nij mastered, dus klinkt het een beetje samen goed. Ja, maar dat is inderdaad over 5 of 10 hier al die opnames op een plaat gooit, dan krijg je een enorm verschil natuurlijk. Ja, hij had inmiddels weer naar apparatuur weer zijn, het een soort leert. Dus dan kun je dat tappassen op zijn album, dus dan is het toch wat oors als je festival uit binnen. Dus leest ook nog steeds bij met songs, crewen en een beetje van muziek? Of is het nog steeds hetzelfde, het zie je dat, maar van 5 of 10 niet verliezen? Nee, ik leer er steeds bij, altijd. Ja, ik leer de gitaar steeds beter kennen. En wat versgeschreven ongeveer behelst. Dat soort dingen, ja. Weet je bij deze heren op paard of is dat toevallig voor jou te lenen? Het is voor jou te lenen, maar als het kan, dan geef ik graag te spelen natuurlijk. Je bent oornaam, jongens, bij deze. Ja. Je bent hier aan tour, weet je hem dat even? Ja. Is er nog een promo dingen eraan? Nou, ik sociale media. Ja. Verder, Hij is wat te streamen, denk ik. Ja, de versie ben ik nog aan het streamen. En ik zal de albumversies proberen op de Spotify te krijgen. Nou, dan gaat een alarm van mij. Ja. Nou, ik heb ook goede muziek trouwens. Ja. De Stones. Neem ze straks maar op. Wie wil eerst wat van je jaren? Ja. Mooi. Album is uit, dames en heren. Op internet wat te vinden. Fridays. Prachtig album van Gerard, maar maak het mooi vestjes. Je weet het. Daar ben ik groot fan van. Zwemmasje trein en No Live in Noorderwien. You kill me with your wit. You're down
Nieuw album is uit onder de titel Fridays. Zeert Abma dus mooi om hem hier te treffen. Zeker ik mijn band, meestal is hij al in het trouwens. Ja, prachtige plaat weer. Mooie versjes. Meestal al hier bespielen en skreun ik op de Fridays. Vandaar de titel van het album. Goed, het zit er op voor deze aflevering van Noorderwien Live. Nou, weekend nog 1 keer voor de Simmerstop. Na de Simmer geven we gewoon lekker terug. Maar een heel soort gasten uit te nodigen hier in deze studio. Het laatste muzikale wut is onder dame die haar debuutalbum eindelijk uitbrengen koer. Even overleven. Ik had toen Esther de Jong en band. Moet Nijweken. Hoi. Als een brandend bos, wat steeds weer aanwakkert. Zo word ik wakker van mijn slaap. Maar om hulp roepen doen we niet, ik raak alleen in paniek. Ik verbrand mijn handen graag, die zijn nu zwart toch vol met liefde, dat hou ik graag. Zelf in stand, maar het loopt uit de hand. Al die vlammen, het werkt verlammend. En ook al kan het je misschien niks schelen, en ook al vangt jouw blik zo een ander weer, en ook al slaapt jouw bed veel beter dan het mijne, al is de kleur van jouw gras aan het kwijnen, ik wil toch nog in jouw armen liggen. En het is laat. Ik wil regen. Ik verlang naar onweer. Ik wil wakker blijven, ook al is het te laat. Ook al is het te laat. Ook al is het te laat. Ook al is het